Nou, het had genoeg in de media geweest. En men had het er altijd, men is die net hoor eens en men is daar net hoor eens. En ja, en dan leert nou de mensen niet wat maar komen. Ja, want als ze net stemmen, hebben ze niks in te brengen. De voorzitter van het stembureau Ines is in elk geval duidelijk over het stemmen voor de provinciale steden en wetenschappen. Van de morgen 11:08 gingen de dwarren van het Nespel iepen en kwamen de eerste mensen om haar stem uit te brengen. Neffens stembureaulid Anke Bielsma wordt het landelijk drokker als jetiets. Er spelen natuurlijk wel zaken die het nou enorm in de etalage zet binnen. Ja, je moet natuurlijk altijd afwachten. Het is makkelijk om een vlag omgekeerd op te hangen, maar wat ga je er daarna mee doen? Hè? En nou kun je het zien laten. Dus ja, ik zou zeggen, kom. Nou, ik vind wel dat de opkomst toch wel vrij trouw is. Ja, ja. En in percentages? Nou, meestal is het wel sowieso wel een 50% als de opkomst is. Bielsma en Visser zitten te jaren al jaren op het stembureau. Voor haar is deze verkiezingsdag dan ook tegen interessant. Ik ben wel wat geïnteresseerd in de politiek en alles. En ja, ik volg het ook wel aan praten en ik ben er wel, ja, en dan woek er wel eens wat aan prijzen, hoe dit hier weer. En nou, en ze staren gewoon de laatste periode zit ik hier als voorzitter. Ja, democratie vind ik een heel belangrijk, waardevol instrument in onze gemeenschap. En nou, ik vind echt dat mensen nou ook gebruik maken van hun stemrecht. En want zoals je ook het is een groot voorrecht om het te doen. Dus laten we dat vooral mijn waar nou zien laten van nou wat gaat er dan net goed of waar ben je het wel mee eens. Want dat is ook heel belangrijk natuurlijk. Het gaat niet alleen om de stem, maar het gaat ook om waar vinden we wel dat het goed gaat.